Doet ik tracht de laf weer eens vleg, maar het moeske hij grapperig. Wist ik even net wat ik zeg, de roen een beer op Skiermon zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven we deze keer. De lolbroek. Wat weer dat juster een drokte van belang wist nog wel? Het meester in het huis van Kekeltje die hier een leven als een oordeel. Sipke en Beboeloe hien haar in de bosjes verstappen om te zien wat er nou krekt aan de hongen weer. Leuk. Wat een bak. Wat een vet coole mop. Nou de televisie er nog even achter doen. Hopla. Oh, Beerboeloe. Dit is verschrikkelijk. Al dat mooie spul van Kekeltje. Oh, en ze heeft er altijd zakkerutskop. Ja, het treft altijd dezelfde, Sipke. Oh, wat moeten wij doen aan? We volgen hem, als het eruit komt. Misschien kunnen we hem 10 horen of vangen. Hopla! Daar springt Wat een wille. het meester. Nee, onderin. Ja, dat zit erop. Nou, Recien, wanneer verder nog te leidje valt. Ropt er weer kwapperend. En even later zit er in de bosjes Jonken het paard verstopt. Leuk. Een touwtje, een twapje. Net hier niet het zo gauw in de smiezen had. En dan nog strofelen zo voor het touw. Leuk, wat een billen, wat een vetkoele grap. Hij weet net dat Sipke en Beboeloe even verderop ek verstappen zitten in de struiken. Goh, hij is wel een uitvinding. Vind ik net, Sipke? Ja, maar daar ik maar opkomen. Stel je voor dat Mooike doet er gewoon komt. Met de tassen vol boodschap. Ja, ja. En dan shot ze het touw net. Nee. En dan hopla, daar gaat de hele vla. En de chocoladevla. De wisten skat weer het nou uit. Dan Ah, er is... Oh, er is echt een oedertriet van. roept Sipke dan. Hé? Oh, maar dat is helemaal net leuk. Oh, kom op, Sipke, daarheen. Ja, we moeten helpen. Tja, en of ze helpen kunnen en water oer de triet vallen is. Moon, dochs maar even afwachtje. En vooral lekker sliepen.